Alle Friese boeren met centen hebben een koe. Kiki en Djoeke. Frisian horses. Ja, ja. Spidey, Bjarni on top. En Dreamy. Dit is Wunder. Sorry dat ik hem een roze binnen om die heb. Ik zou eerst even dan. Is Wunder. Maar Wunder is er net maar eens dat hij vast is. Maar ik geloof dat hij het nou leert. Dan dat hij 3 is. Want dan gaat het nog maler. En hier is Sally. En de maan neemt ons dan. Sally vindt het wel prima. Dit is de eerste keer weer dat Sally in de bak is. Alleen nog, zonder vallen. Even proberen. Sally het naar je vlechten.
En ik dacht, we doen ze nog even in de bak. Doe maar. Goed zo, Sally. Hé, korallen. Mis? Hallo? Goed zo. Doe maar. Braaf. Hé, Joeke. Kiki. Doe maar hier even vet, hé. Dat is gevaarlijk. Doe. Net daarachter. Hier. Stoot even uit de kant. Is het lekker om te eten? Dit is Yveske. En ik dacht, ik moet even ontwarmen. En ze laat je zo lekker te lezen. En dan kijk ik gewoon ontwarmd. Terwijl ze aan het lezen weer. Ja. Dus ze is echt super lief.
Nou zit alles onder de warmpasta. Sorry, Rijntje.